gegeven op de vraag die eigenlijk door Erik aan mij werd gesteld. En de vraag was eigenlijk van de ramp in Japan, is die door de mens veroorzaakt of niet? Dus is die man-made? En de titel ging er al een beetje naartoe dat in mijn zoektocht naar gegevens om de vraag te beantwoorden, dat ik op het onderwerp geomagnetische storm ben gekomen. En ik ga in 4 stappen eventjes de zaak proberen uitleggen. Ik ga het eerst over het meetinstrument hebben. Dan ga ik het eventjes hebben over het weer in de ruimte. Dan ga ik de gegevens eventjes uitleggen. En tenslotte ga ik nog even kort over het Ionospheric Research Instrument spreken, die eigenlijk een beetje de aanleiding was om deze vraag te stellen. En deze grafiek is eigenlijk de aanleiding van de vraag geweest. Dat zijn dus de laatste meetgegevens van de laatste maand van de Fluxgate magnetometer. En er staat er onder andere één in Alaska. En als je goed kijkt, de pieken dat je aan de rechterkant ziet, dat is het tijdstip dat de aardbeving in Japan gebeurt. En eigenlijk kort daarbij vergeet men eigenlijk één belangrijke aardbeving, die namelijk in China, die 1 dag eerder is gebeurd. En dat is de eerste piek dat je tegenkomt. Pas de tweede, die iets groter is eigenlijk in Japan. Wat is nu een magnetometer? Een magnetometer meet eigenlijk het magnetisch veld in de buurt van het meetinstrument en men gaat de sterkte zowel als de richting van het magnetisch veld van de aarde gaan meten. En dat is niet alleen het magnetisch veld van de aarde op zich, maar natuurlijk ook de invloed van het magnetisch veld van de zon die onze aarde bereikt. Dus dan komen we terug op de grafiek. En wat ook belangrijk is, juist dus vroeger in de tijd hebben we nog een andere belangrijke piek en nog iets voor aan de linkerkant wat minder. Dus we zien in feite al dat qua magnetisme die gebeurt, dus de sterke verschoningen die gebeuren, dat we zich reeds aankondigen reeds vroeger dan de aardbeving in Japan. Dus er was eigenlijk al een opbouw van fluctuatie in het magnetisch veld. En dan de tweede grafiek, dat is de grafiek die ik zelf heb samengesteld uit de gegevens omtrent het weer in de ruimte. En daar zijn een aantal belangrijke parameters van belang die ik nu even kort ga uitleggen, zodat we dan straks de gegevens kunnen bespreken. Ten eerste hebben we de zonnewind. Dat zijn dus de deeltjes die vrijkomen van de zon en onze aarde bereiken. En die deeltjes kunnen we ons eigenlijk maar bereiken op het moment dat ze de ontsnappingssnelheid van de zwaartekracht van de zon bereiken. En dat is ongeveer 618 km per seconde. Dus dat is heel snel. Onthoud dat cijfer, want natuurlijk op dat moment zijn ze ontsnapt aan deze snelheid, maar vertragen natuurlijk wel, want het duurt ongeveer 3 dagen voordat ze de aarde bereiken. Ten tweede, een belangrijk element van de zon die ons beïnvloedt, is de zonnevlammen. Dus de grote massa's van de energie van de zon die uitgestoten worden door de zon. En die staan eigenlijk in bijna een andere relatie met de geomagnetische stormen, die niet alleen op de aarde, maar ook interplanetair. Dus die beïnvloeden niet alleen onze aarde, maar natuurlijk ook de andere planeten. De dichtste nog wat meer dan de planeten die zich verder van de zon bewegen. Ik ga even kort de klassen, die worden ingedeeld als klassen. We hebben de X-klasse, dat zijn zeer zware uitbarstingen wanneer je een X-type krijgt. En dat wordt ook nog een keer ingedeeld van 0 tot 9. Dan kan het gebeuren dat de centrales gaan uitvallen. Radiozenders worden gestoord, die kunnen eigenlijk niet meer uitzenden. Dus dat zijn echt de zware verstoringen van eigenlijk onze moderne maatschappij, die dus gebaseerd is op elektriciteit en zenders en organes. De ene klasse is iets lager qua energie en die kan nog wat enkele radioverbindingen versturen. En dan de laagste klasse, de C-klasse, die heeft nodig op de aarde. Ook de in- en de zeeklasse worden ingedeeld nog een keer van 0 tot 9. Dan hebben we natuurlijk het interplanetair magnetisch veld. Daar zijn 2 belangrijke parameters die gemeten worden op aarde. Ten eerste de totale magnitude van het veld, dus de sterkte van het veld, je kan zeggen de sterkte van de zonnewind. En een belangrijke factor voor het uitleggen van de data in het volgende moment is namelijk de richting van het veld, als het noord of zuid is.
Ten slotte dan nog de K-index die een weergave is van eigenlijk de verstoringen, of versterkte verstoringen die effectief veroorzaakt op onze planeet. We hebben de algemene K-index die het totaal uitdrukt. En dan hebben we de KP-index die dus meer de invloed op de aarde zelf en de invloed, dus de weerstand en onze planeet. En dan keren we terug naar onze grafiek. De rechtse piek dat je ziet is van belang. Dat is eigenlijk de piek op het moment dat de aardbeving in Japan gebeurt. Dus we gaan nu eventjes de linkergrafiek dus van de magnetometer gaan vergelijken met de gegevens uit de ruimte. Ik neem nu een kortere periode, dat is enkel Japan. En we gaan die vergelijken met onze gegevens. Het is eigenlijk jammer dat ik geen pointer heb. Dus de grootste piek dat je ziet bovenaan, dus concentreer je een beetje onderaan op de 11, op de lijn van de 11, dus 11 maart, de dag van de aardbeving van Japan. Dan zien we bovenaan dus het totaal van het interplanetair magnetisch veld. Dus die blijkt dus maximaal te zijn. En dan hebben we de oranje curve, die eigenlijk een piek heeft op de 10e, dus die overeenkomt de lijn van voren met de aardbeving in China. En dus van belang ook is dat 5 dagen voordien dat de richting van het veld zuid is en in sterkte toeneemt. En wat is dat van belang? Wanneer dat de richting zuid is, betekent in feite dat ons magnetisch veld geneutraliseerd wordt. En dat dus alle deeltjes die van de zon komen, op dat moment bijna zonder hinder onze planeet kunnen bereiken. En dus enorme verstoringen kunnen veroorzaken. Wat ook van belang is op dat moment, en dat is de violette lijn, de zonnewind, en die kun je niet zien op de grafiek, die was eigenlijk op het moment van net ervoor, die was al ruim ook 5 dagen aan het dalen, die was qua snelheid aan het dalen. Dit is ook van belang, want op het moment dat dus massa van de zon uitgestoten wordt, wanneer de wind wat trager is, betekent dat die deeltjes minder snel onze aarde passeren en door het feit dat de polariteit naar het zuiden is, ons veld is geneutraliseerd en door niet alleen dat het gemakkelijker de deeltjes onze aarde bereiken, maar dat het een grotere massa door de lage zonnesnelheid ons kan bereiken. En dan hebben we nog een belangrijke, dat is de blauwe lijn, dat zijn de solar flares die ons op dat moment bereiken. En de periode ervoor hebben we zowel klasse N als klasse X die zich voordoen. We hebben dus inderdaad massaal solar flares die uitgestoten zijn. En dat begint al een beetje vooraf, want we berekenen al ongeveer 3 dagen voordat het ons bereikt. Dus een combinatie van factoren heeft er eigenlijk gezorgd dat we geomagnetische fluctuaties inderdaad onze aarde bereiken. En dat wordt effectief bereikt. En dat leidt mij tot een voorzichtige hypothese. En we weten al dat het weer, dus aardsfeer, beïnvloed kan worden van buitenaf door de zon. En ik stel voor dat het wel eens zou kunnen dat het niet alleen op het weer is, maar ook een bijdrage heeft tot aardbevingen. Ik ga niet zeggen dat ze het veroorzaken, maar als ze voorkomen, dat ze het versterken. En het is de combinatie van factoren die er zal voor zorgen dat die zeer sterk is, en dit was het geval bij Japan, waardoor dat je ten eerste de kracht van de aardbeving is toegenomen, daarom de combinatie, de tsunami die dan bij de is gekomen, terwijl man eigenlijk en dan ga ik nog even kort. Dat is eigenlijk de aanleiding geweest tot het stellen van de vraag, is namelijk de ionisferisch research-instrument. En in het bijzonder, die staan eigenlijk een beetje overal ter wereld. Er zijn verschillende onderzoeksinstituten die het hebben, maar men valt altijd hetzelfde aan, dat is namelijk die van Harvard in Alaska. En die wordt onder andere als mogelijkste oorzaak naar voren geschoven van de aardbeving in Japan. Bij mij op de vorige uitleg is het voor mij al een beetje duidelijk dat het dit waarschijnlijk niet is. En waarom wordt dat een beetje aangehaald?
En dat komt een beetje omdat men stelt dat dit meetinstrument in gigawatts aan verbruik en feitelijk vermogen uitstraalt naar onze ionisfeer. Maar ik stel vast dat men de cijfers een beetje verward. Men heeft inderdaad die gigantische cijfers, maar dat cijfer moet men koppelen aan de effective radiated power. Dat is eigenlijk theoretische vermogen dat het instrument via een antenne kan uitstralen. Maar je moet weten, alle zenders hebben inderdaad zo'n grote cijfers, maar die kunnen ze effectief niet bereiken. Dus puur theoretisch en ideale omstandigheden die we nooit kunnen bereiken. Dus we mogen die zeker niet verwarren met het lagere cijfer die meer overeenkomt met de echte vermogen die ze uitzenden, namelijk het vermogen. Wat wordt dan de transmitted power output? Dat is in feite het vermogen dat aan de uitgang wordt uitgestraald. Dus de effectieve energie die naar buiten wordt. En om even de cijfers naar voren te brengen van het instrument, dus de effectief radiated power van het instrument die in Alaska staat, is 96 dB-watt. En dit wordt vertaald in gigawatt per cijfer die ook van meer leverkracht zegt. En dat is inderdaad 3,9 gigawatt. Maar dat is een theoretisch, dat wordt nooit bereikt, want in een antenne is er altijd verlies. Ook in de kabels die naar de antenne gaan, is er verlies. Dus er is een enorm verlies bijvoorbeeld, om een voorbeeld te geven. Als er maar een verlies is van 3 decibel, dan wordt het vermogen, het outputvermogen al met de helft gehalveerd. Dus dat is onmiddellijk een zware impact op het systeem. En eigenlijk de werkelijke energie die het instrument maximaal kan uitzetten, is 3600 kilowatt. Dat is heel stuk minder. En om dat een beetje in perspectief te plaatsen van 3600 kilowatt, dat lijkt ons nog veel. Maar om een voorbeeld te geven, de middenhoofdzenders die in de tijd in Rusland staan, ik weet niet of ze er nog staan, maar die hadden een vermogen van 2500 kilowatt. En andere instrumenten die er wel nog overal staan, dat zijn radars. En die bereiken zonder moeite 2500 en sommige zelfs hoger. Dus het is eigenlijk, dit instrument is eigenlijk niet echt uitzonderlijk wat betreft het vermogen dat het uitstraalt. Dus er zijn heel wat rekeningen van het aantal lichtvelden en het aantal radars die er daarbij staan, is dat niet zo uitzonderlijk. En waarom is er zo'n groot verlies? Eventjes aanhalen. Het grote verlies van het instrument die in Alaska staat, is eigenlijk te wijten door het feit dat ze die boven van tijdens de werken. We staan op 180. Waarom staan er 1800 en niet 1? En die 180 is juist de poging om het verlies te minimaliseren. En zelfs ondanks die 180 zien we dat er toch nog een zwaar verlies is. Ik denk dat afronden van het derde luik zou ik toch doorgeven aan onze gastspreker. Zodat we misschien op het einde van de bijeenkomst nog de 3 mensen die ook iets wouden onder de aandacht brengen de kans kunnen geven. Want we gaan sterk gezet bij 3 uur en de verhouding geraakt een klein beetje uit balans. Ik hoop dat degenen die hier gebruik wilden maken van de speakerscholen mij dat niet kwalijk nemen. Goedemiddag, ik ben Schilling van België. Ik heb een andere theorie. Mijn theorie is een theorie omdat ik het niet kan volledig bewijzen. Ik heb wel eens gekeken naar het verleden. Dus net na de aardbeving mensen gaan kijken naar wat is te vinden rond haar op internet. Een van de conspiracy theorieën, ik zeg heel duidelijk conspiracy theorie, omdat het gebaseerd is op 2 grafiekjes, zegt van kijk, 36 uur voor die dag hebben ze haar is het terug beginnen actief gaan. En daarvoor zagen we niks. Dus daarvoor, en dus deze grafiek was dus effectief rijbeus ja, inside wat is inside staat niet heel veel. Dus ik ben dus beginnen kijken naar het verleden van. Dat die manier